Marianne was een meisje van 16 jaar en er is toch sprake van een behoorlijke schending van de lichamelijke integriteit. En met name ook daar op het lichaam wat de meest intieme plaatsen zijn. En meisjes in het algemeen op die leeftijd zouden dat natuurlijk die zouden zich doodgeneren als je dat via de audiovisuele media met het hele Nederlandse publiek zou moeten delen wat er allemaal gebeurd is. En de rechtbank heeft de aanleiding om te veronderstellen dat dat voor Marianne niet anders geweest zou zijn. En daarom uit respect voor Marianne heeft de rechtbank ervoor gekozen om niet de feitenbehandeling waar alle details aan de orde zullen komen, alle intieme details, om dat via de meer indringende media het land in te laten gaan vanuit deze rechtszaal. Daarnaast heeft u aangegeven, meneer, dat u niet zult verklaren als dat opgenomen zou worden, als uw stem opgenomen zou worden. Dus ook met het oog op de waarheidsvinding heeft de rechtbank ook gevonden dat er dus geen opnames van die fase moeten worden genomen.